Dit programma wordt mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de Afslag Wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland. Daar werd beleidsmensen, managers, plannenmakkers binnen. Daar is zij. Soms in Friesland, vaak daarboeten. Op radio als dijvoorzitter op congressen of op kantoor als communicatieadviseur. Het liefst verbindt ze de hele vrouw met elkaar. Te beginnen met haar eigen omjouwing. Want we moeten elkaar goed vasthouden, weet ze uit eigen ondervinding. Ondervindings die het haar lippen tekenen ha. Een huid die het haar achterliet, een stiefhuid die het samen stoor. Het maakt haar kwetsbaar, maar ik bewust van haar eigen rol. Hey daar! Hey, wauw. Ja! Aan het einde van de wereld. Hoi. Hoe is het? Ja, best. Ja? Ik ben al achter de poest. We zijn rennen, hè? Ja, wat schitterend. Ja, het is hier echt. Ik had nog een paar keer zijn, maar dit is hier zo echt zo vreselijk mooi. Dan was je haast na een weekend net weer hoi. Nee. Nee. Nee, zie je blauw? De familie met Jerry in de komen. En Ik dan denk dat we, zien we dat maar wat? armbandjes, vlechten of iets anders verzinnen voor de kast. Maar dit is... Zullen we naar boven? Yes. De rest staat nog? Nou, ik sjouw voor 2, hè. Dus Nou dat ja, is... ik ben natuurlijk weer vreselijk ongalant. Nee, maar Sorry. vooral, ik Wat neem me maakt altijd meer te van volle jou? mooi. Nee, dit is helemaal goed. Nee? Ja? Zit ik hier weer het paardje omheen? Lukt dat? Ja. Dan is het wakker in de week sporten dan nog ergens goed voor. Zo. En, mevrouw, vindt u het wat? Maar 1,63 meter viel je nog litseretje hier. Ja, hè? Ja. Ja. Vertel eens even. Ik zit altijd in Walter, mijn vriend. Ja. Walter, waar zijn we? Waar zijn we? Wikipedia. Nou, mevrouw Roskamp. Noordzee. Daar zit een mooie locatie. Dat is wat jammer van uw uitzicht, maar goed. Dit is het Oert, Frieske keer. Ja. Dit is de Hon. Dit is het uiterste puntje Ja. van het eiland. Door is er niks om. Het is alleen nog maar woestenij. Ja, zo'n prachtige kwelder. Er zit een bomvol met vogels. Nou, Wandzee en daarachter de verste wal. Zo. Dat is waar we zijn. Ik hou daarvan. Ja? Ja, het meest kan even vertellen, mijn richtingsgevoel is altijd heel min. Maar- We ben we en... Zo, zo. This is your life. Do what you love. And do it often. Daar beginnen we mee. Ja. En het, dit is een mantra wat bij jou naar Holle zit? Ja. Ja, hè? Ja. En... Waarom? Nou, je hebt 2 soorten mensen. Ja. De ene helft die zegt, nou, wat je in de hand hakken, dat neem ik zelf in de hand. Ja. En de andere helft zegt, het leven ook komt mee. Ja. Nou, soms heel wel eens dat je per ongeluk even naar die tweede helft vallen. Ja. Jeetje, dit komt mij. En Maar dat kan ik positief wezen. Van laat het maar gebeuren en mooie dingen kan die ook komen. ja, maar dan heb ik liever dat je zegt, dit is dien leven en was er een richting hoe je aan kiest en hoe ze het invullen kiest. Mhm. Dat is dien, ja, dien ding. Ja. En daar onderscheid denk ik krijgt. Daarom is het leeuwen net al te vol. Dat slaagt het me net zo. Want Nee. daarin wordt heel veel zijn van, hè? Wat had je van plan? Of, Ja. Ja. ja, daar leeuw ik toch net zo in. In ieder geval Nee. net je houding. Hm. En wij vertalen thuis altijd in paar dingen per dag moeten gebeuren. Ja. Nee, ja, of
dan is het een slagerdij. Ja. Je moet 1 keer echt het laken hebben. Ja. Nou, dat slaagt meestal. Een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. Ja. Dat zijn een heel soort mensen. Ja, maar het maakt het endorfine en Ja. hè? Ja. Het maakt het misschien mooier. Ja. Als je net misselijk bent, goeie koffie. Ja. Net van die vieze apparaten een week, maar goeie koffie. Ja. Intimiteit of seks. Ja. Ja, beide keren is mooi. Ja. En een goed peteer. Ik drink ze trouwens wel koffie, want dat ben je zwanger. Klopt. En Ja, gefeliciteerd. dank je. Hoe vind je beginnen? 14 weken. Dat is dik 3 maand. Ja. Oké. Ja. Dus dan ben je uitrekenen in... Heel december. Oké. Dus op het moment dat dit wat wij nou doen op televisie is, dan zit dan maar de Litse poppen een boast of zo Zoiets, ja. naar diezelfde shit. Je kunt me net bedenken. Nee. Nee. Nee? Nee, dat is de andere kant van het heel bot per dag leven. Ja. En ik maak heus wel eens keuzes of ik keep je in de hoes omdat ik denk, hoe itereren is dat handig? Mhm. Maar ik nooit voorpret van iets. Of ik kan me nooit bedenken, nou, hoe trein mannen, dan doe ik dit en dat. Mhm. Mhm. Dus er zit nou een bult en Ja. we hier een echo en oh ja, er wuifde een baby. Ja. Maar ik kan me net bedenken dat die bij mij is of zo. Nee. En dat is net omdat ik er geen zin aan heb of zo. Nee. Of dat het per ongeluk in is of zo. Maar nee. Maar probeer je het, nee, hoe mag ik dat zeggen? Probeer je het voor te stellen en lukt dat net en ben je dat bewust? Of ben je er helemaal niet eens mee bezig eigenlijk? En omdat we er nou toevallig even nog hebben. Nou, ik heb wel een paar keer gedacht. Toen ik zo misselijk weer. Ja. En het is nog jij juster dat ik maar een hele witte holle plat lag en me even heel min vielde. Oh. Dat ik denk, nou, dat gewoon een publiek. Ja, maar je zit een wezentje in en dat moet ik eten, dus oorzaak gevolg. Ja. Maar nee, dat kiet er haast net in. Nee. Nee. Ik mag mezelf net afhankelijk maken. Omdat ik wel aardig wat... Nou ja, de ene is voor die in de oren degen. Ja. Dat ik altijd denk, nou ja, meestal geen of voor of de. En die afhankelijkheid... En ken mezelf. Ik werk in de zware en maar mijn neefje had dat. Als mijn zus wat gebeuren, zo liet ik alles uit de hand vallen en zoeken voor hem wezen. Dus mijn hart is heel grut. Dus ik denk dan dat in december, als je wel wat uitkomt, zeg maar, dan is dat wel intens. Ja. En dan weet ik, de rest van mijn leven, dat het dus in je is dat je zo'n intense lijn mee hebt. Dat levert je dan heel soort vreugde op, maar vast ik zwaar en verdriet. Ik denk, ja, het leven is hier leuk, maar ik mezelf dat nou zijn in diepe smieten, zeg maar. Kist ik zeggen van die band is de enigste misschien wel, uiteindelijk. Best ook geen verlatingsangst mee hoeft te hebben. Die zal net op een gegeven moment zeggen van nou, ik red me wel of nou ja, maar je jaren wel van mensen dat het van nou bij de liekste dag dat ze eens een keer naar de oppas gaan, is het loslaten. Ja, en dat is je snoltje nog. Nou, dat weet ik niet, hoe ik daarop reageer. Nee. Ik ben wel redelijk in die zin op mezelf, als ik een dag aan het werk ben, vergeet ik dat je wat zit, zeg maar. Ja. Maar het is wel intenser, zeg maar. Ja, dus maar als er één boon onvoorwaardelijk is die man niet bij natuurlijk. Ja. Dat weet ik, ja. Maar is dat beklemmend of is dat daarvan zo zit ik in van dat is mooi een slechte ervaring en die is haast in je jeugd, maar het was hard. Is dit dan misschien een uitgelezen moment om wel die onvoorwaardelijkheid te vieren? Dus dat kan een geweldig gevoel van vertrouwen opsmieten. Ja. Of is dat beklemmend? Daar denk je van bliksem, nou zit ik... Ik denk beide. Ja? Ja, en bedoel, die spreuk, this is your life. Ja. Het is haast, this is our life. Dus maar het wetter is je. Ja, maar eigenlijk gewoon die Y dus haast daar waar je ja, dit is... Ja? Ja, dat is... Ja, zo simpel is het wel weer. Dan is de rest redelijk intact. Ja. Do what you love. Nou, dat...
Dat valt er haast. 6 meer? Ja. Mooi, dit van... Ja, ja? dat is goed. Want het is plastic, hè? Het gisteren Ja, al ja, dat afvaaien, kun je volgens mij. Zo. Ja, Nou, dat is hem. Toch? ja. Ja, ik denk ik wil weer dat je hart groot genoeg is om daar... Ik heb er geen idee van mij te zien, hè? Nee. Maar als net vergeten, als vrouwen willen wij elke dag inprinten met het idee dat we een spraytan gaan maken. Samen buik, kunnen we dat erin horen. En dat haar man volle minder dag is. Ja. Ik kan echt leuk worden over hoe het, de media en billboards en zulke dingen. Us litten wat het wijzen maar te zoeken. Maar nou leeft zo in de gelukkige omstandigheid als je in de media werkt. Dus er was enige invloed op dat verhaal. Ja, Ik lees het maar iets. Ja. Maar wat doe je daarover dan, Nou, om daar doorheen te komen? Het meeste, ik presenteerde dan bij BNR het ondernemersprogramma. Ja, Daar ben ik mooi stap omdat ik oren dingen doen hoor. ja, Maar een van de meest eerlijke partijen en echt, meestal ben ik redelijk, nou ja, positief, kritisch. mhm, Wie My Suit Supply, die dus verantwoordelijk is voor zulke reclame-uitings en zulke Ja, billboards, waarbij het man van Tieten oude gliedje. Why? Ja. Denk dan dat ik daarom een pak heb van mijn vriend dat als dit... Ik zei, u heeft geen idee wat u met ons doet. Ja. Ik zei, als ik langs uw billboard loop, ga ik mijn buik inhouden. Ja. En mijn bilspieren aanspannen. En even checken of mijn personal trainer, want ik, Ja. jongen in Rotterdam, die mij aan gewichten en... mhm. Ik zie hem haar geen idee wat je hem daarmee teweeg brengen. En Volgens mij had ze wel een idee. weet ik net. Jawel. Ze Nou- weten precies waarom wat ze Nee, doen. die mensen- Alleen dat zij vinden dat Net van belang. net zo bezwierlijk Nee, of ondergeschikt dus- ja. om hun leven met zitten commerciële Ja. belang. Ja. En Zo dat- werkt dat nu eenmaal, mevrouwtje. Ja. Nee, maar zo staat ze in strijden willen? Nou, dat heb ik bij die man dan in dat interview dien. Ja. En wat ik wilde is nog is dat ik... Zit was in de trein, maar van die famkes van 15, 16. Ja. En dan, nou ja, ze praten over... Oh my god, deze foto is echt heel slecht. Nou, je achter me koor. Ja. En dan ben ik wel zo oud wievig dat ik zie, meiden, jullie zien er fantastisch uit. En ik heb Dat zou je dan? Ja, Ja, hè? ik heb heel veel jaren besteed aan piekeren over hoe ik eruit zie. Ja. En als jullie zo lief en vrolijk blijven doen, dan zijn jullie de mooiste die er bestaan. En dan, just even zo, ja, ik wil een beker hand. En wat zeggen ze dan? Nou, dan just wel in het gezicht iets van, oh ja, het gaat net alleen nog om hoe het mijn hier correct zit of dat die lippenstift... Denk ze net, god, oude taart, waar bemoei jij je mee? Nee, ik heb zodanig zelfvertrouwen dat ik mijn tachtigje, dat Ja. ze dat wel, Ja, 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 wat Jericho. Wat was laten worden? Ja, dat is een goeie man. Eigenlijk is het de hele tijd te verzwaren dat je ergens een mooi werkje kennen. Dat iets beter wordt, scherper wordt. Ja, dat is dan al prima eigenlijk. Nee, maar wel uit in focus. Dat weet ik net, want ik leef bij Dai. Oké. Ja, dat is... Nee, dat denk je net of niet? Nou, Denk zo net, want ik had het idee dat zo heel erg al je verschillende dingen doet. Dat is om een reden. je moet altijd een plan B hebben. Dat is wel het mantra, want... Ja? Ja. Waarom? Nou, ik heb gewoon van dichtbij wat er gebeurt als je man samen gaat en je hebt zelf geen inkomsten. Wat er dan gebeuren kan. Of hoe het is om in de bijstand te zitten. Of, Dan was je bij een ongeluk zelf rijden kennen. ja. Ja. Dus dat is wel handig. En als je een plan B hebt, wil je nooit afhankelijk van de mensen van plan A. Als dan je doel is, maar als dat dan je doel maar helder is.
Nou ja, dingen maar verder voor mij is brengen. die doel nog net helder. Dus schets mij dat. Nou, het doel is om mensen verder te brengen. Is dat het doel? Ja. Is dat een rol in het leven? Horen mensen verder brengen? Ja. Ik zou net iets hoors bedenken kennen. Nee, Nee? maar ik denk, het loopt op mooi, want ik heb wel zijn, nou, ik wil in ieder geval tot de top 3 dagvoorzitters horen, hè, dat is een ambitie. Ja. Maar ik ga Waar leven. is nou? Ik weet dat net. Wat voor plek is nou? Is het al in de top 10? Ja, dat hoor ik wat te zeggen. Ja? Ja, dat is. Landelijk houden Ja. we, hè? Ja. Als je die focust, wordt die een rol wel groter en invloed groter. En door verspreidt het over zoveel aspecten, dat je uiteindelijk genoegen neemt met een soort van, nou, ik ben blij voor die ene vrouw, of ik ben blij met dat ene momentje. Ja. Maar doe je zelf er net te kwad mee. Mezelf? Omdat het meer invloed hakken is. Een Nou, grotere rol spelen is in het grote spectrum. Maar dan was ik interesse in het grote spectrum, net alleen in de persoon. Ja, maar dan is het eigenlijk de vraag, was het een grutte zuurstok of was het een poeder met snoepjes? Ja. Ja. Ja, en dan En- moet poeder besnoepjes. Ja. En waarom? Omdat- Mist die vuurstok net al? Nou, ik denk dat het oren eigenschappen vreegt. En dan is dat ongeduld en ik een beetje dat vrijpostige en dat alles sissen kennen, is in die poeder maar snoepjes had het meer functie, want net alle dagvoorzitters doen dat op die wijze. Dus we hier in de Joert bijvoorbeeld doen het over leven lang leren. Hè? Maar Dat, snijst, sorry dat ik je onderbreek, snijst je jezelf dan net maar in de vingers dan? dat weet ik Dat is niet. dus in de grotere processen, die het heel interessant vindt als maatschappelijk fenomeen, Ja. daar sta dus nooit die rol in krijgt, omdat die lange focus net vasthouden is. Of dat geduld met haast. Nou, laat ik het ook zeggen. Ik verneem soms al mensen die het in die lange trajecten zitten, dat die net meer de puff hebben, of de energie, om erin terug te brengen. En dat ik dan als een soort break-easer of om gewoon Ja. lood op dingen te benemen, dat even omknikken kan, of benemen kan. Ja, vind ik dat een leukere. Het is eigenlijk meer dankbaar werk als de mensen dat ik een groot respect voor heb, van mensen met een lange adem. Er zit nou een moes in je hoes. In die hoes? Ja! Wat rempel? Sorry. Maar er ik een naam, hè? Wat is je nou aan het doen? Is je nou... Denkt hij nou dat hij daarin het zo'n voortdoeken kent? Hey, En voort. is hij echt voort? Ja. Maar ik vind de verbazing. Komt er een Volgens mij moes? rent erachter. Nee! Ik weet het net zeker, hè? Ik zeg gewoon wat Nee, bewegen. serieus? Ik zeg wat bewegen. Maar Oh. het kan ook een motvlinder geweest zijn wat... Nou, Nee, misschien. hij zit onder die stoel. Echt niet. Shit. Mag ik hem voortellen? Nee, Of mag ik daar voortellen? ik schrik wie de pletter. Ken je het te hut Ja, hij gilt? is niks van die, hij is nog voort. Oh jongens, viel de nacht en ik schreeuw al die natuur. En als ik net een neiging om iets te maken zien wat langer beklijft als één dag op zo'n podium of een 10 minuten in de eter. Nee, Nee? nee. Nee, maar het misschien wel te krijgen omdat ik leef bij Dai. Ja. Dus dat ik die Dai beklijft Ja, heb, Dan is het clear. dan is het clear. Ja, hè? Misschien komt het nog eens, hè? Later als je groot bent. Wij hebben ook collega's al bij BNR die dan op redactie grappen maken van... Goh, zou je deze doen? Ik zeg, sorry? Ja. Mensen die dan krijgt Rijwike Vlien trouwt binnen. Ik zeg, wat is dit voor rare... Ja, daar kan ik wel eens heel triest van worden. Maar dat is meer omdat je gewoon bang bent. Is er dan nergens meer gewoon?
dat het oké is om mooi in te gaan of zo. Ja. Maar ik door al eigen gesprekken met mensen dat ik daar redelijk zwart-wit in denk. En ja, de wet ook met zin wel, dus ik vind het gewoon zo. Mm-hmm. Maar de makkelijkheid waar bij mij had man of vrouw die praten en oorsom is een hele, ja, als ik dat zeggen, gedurfde taal. Mm-hmm. Ja, dat vind ik eigenlijk jammer. Mm. Ja. Wat denk je? Dit is doordrongen van wat er in je jeugd gebeurd is. Als het net gebeurd wie, dan is het al heel oors. Je misschien een keer stien. Baalt er net van soms? Ja, ik baal ervan omdat ik over een heel soort dingen heel vrij denk. Ja. En elke ding is meestelijk en had zijn meestelijke kanten. Maar alleen nog dat al vind ik dan heel eng, want ja, het feit dat iemand dan misschien mooier is of leuker, vind ik al heel spannend. Van oei, ben ik dan wel de leukste? En dat nou nog wel, maar om 20 jaar, hoe gaat het ook dan? Maar ik zou willen dat ik hoe los en hoe relaxed dat ik over een heel soort zaken denk. Dirk, gunnend en vrij in denken zo. Maar ja, dat is net het geval. En dan kun je dan heel lang bij stilstaan. Of je kunt af en toe de les van haar dat opspelen, dat eerlijk zeggen. Deroha en we verder gaan. Nou, door mij dan maar dat laatste, want door is dan misgun ik mezelf een hele geweldige relatie op zich. Was natuurlijk een hechtingsissue in je leven. dus dat is iets wat hij bezighoudt. Nou, dus dat fascineert me. Ja. Van, ja. Nou, een voorbeeld is in mijn huis. Ja. Heb ik contact met Verbrutsen. Auron Wikkoy. Echt zie? Ja. En dat wie al heel... ja. Maar als nou definitief terugknipt. Ja. Of in ieder geval rigoureus terugknipt, het lijntje. Ja. Maar mooi de beste weesken. Dus ik gun hem werkelijk het beste. Mm-hmm. En dat zoek 2 verliezen niet, maar toen ben ik daar helemaal nog net klein mooi of hoe je toch erkenning of weet ik veel wat. Maar het viel heel vrij om te zeggen, nou wauw, ik gun die het beste, maar we verrieken elkaar besteden net. Maar dan kun je net zeggen van. En daarom kunnen wij wel, ook al is het maar op een zacht pitje, ook al is het maar op een ander niveau. Nee, want hij verbetert net. Dus dan weet je van, oké, dit is wat het is. Ja. Als je bij Walter vind ik heel knap dat hij... Ik had er nog helemaal net zijn bot naar vragen naar die hart natuurlijk. Maar hij werd in Australië, nog steeds, op dit moment. Ja. Dus zo haast... Hij speelt in je praktisch leven al geen rol meer. Nee, en dat is eigenlijk het wichtigste. Als je elkaar nooit zorgen of nooit zorgen bent van hoe je beweegt, hoe je praat, dat je beste vriendin is of zo. Ja, dan had hij eigenlijk al geen rol. Dus dan kun je dan naast nou op zich gaan via Skype en een minderverbinding. Maar ja, dat is dan een hele lastige situatie om in te verbeteren, want dat krijgt geen kans. Of accepteren dat het maar een waakvlampje is en dat het net grutter wordt als dat. Ja. Maar waarom hast hij uitblaast? Ja, omdat het verder geen als je een camera in huis dat je nooit komen. Mm-hmm. En het tocht en het is rammelig, kun je beter die camera uitbreken. Of dat je heel tijd denkt, ja, dat is wel wat ja, want die camera moet iets gebeuren. Maar dan betekent dus nog net accepteren is hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moest. Ja, waarbij het hem dan dus, omdat het dan via net meer op me drukt, sinds ik in, traveling light. Nou, maar ik ben er oké mee. En er was dingen die ik weer, omdat op een bepaalde wijze opgegroeid bent of dingen mooi maken haast. Maar het jouwt je geen vrijbrief om nog steeds dingen net door te doen. Dan ja, hij me koren niks te melden.
En wat is dan de winst van helemaal oude kappen? Dat net een iepen eindje is. Maar dat je zelf besluiten van nou is het wel... nou is hier mijn huid net meer. Nou. Ja. Ik heb een stiefhuid aan. Ik heb weer een nieuwe stiefhuid. Nou, ik denk twee hele huiden maakt het wel in dan. Hè? Ja, dan zitten we er ook wel op. Zo. Ja. Ik heb dan wel, dat giet mijn fantasie dan wel. Ja. Dat je dan dat wetter zag. Ik denk, nou, daar komt een grote cruiseschip ergens van een vierlaan. Meert oren met je meesken of zo. Je kan wel eens bij een plaatsje of bij dingen, kan je wel een verhaal maken zien. Altijd positief natuurlijk. Meestal komen heel fleurig van die boot en al je romantische stijl. Dat niks dan net om vluchtelingen en nee, dan nee. Niet heel slim, ha? Nee. Nee. Een cruise met blije bejaarden. Ja. Al die nog bij elkaar. Blue Lagoon, ben al je hartstikke jong nog. Oh, dat is toch erg. Ik word daar nog wel in met de oude Friesland en de Friese ziekte. En die, Dat zit die nogal heeg. Nou, ik ben zo benieuwd naar die... Ik mag nog even... Die dubbele houding jegens Friesland. Dat was iedere keer voortgist en we omkomst en... Opgroeien in Blauwhuis is denk ik het beste wat me elkaar is. Daarom ben ik bij de Dwarpskrant gegaan, daarom ga ik bij Teniel, daarom joeg ik famkes op volleybalcoaching, wist ik zelf met twee volleybal had. Dus ik kies daar een heel soort dingen doen. Als ik in Amsterdam opgroeid weer, wie ik een van de volle famkes die het misschien wel iets schroeven worden. Ja. Dus in Friesland krijg je echt de ruimte om je te ontwikkelen. Net zozeer dat we dat mannenkoor uitsprutsen in een soort cultureel manifest. Maar omdat het gewoon niet zakelijk is. Want je bent maar met 200 man. Ja. Maar ik vind dus wel dat er maar een te groot ontzag zien wordt naar wat er uit de Ranenstad komt. Ja. Maar dat is omdat we sinds ik in de Ranenstad vrijer ben om te zeggen wat er wel of net goed is. Dat toch, voor uw gevoel, mannenkoor ik een hoger niveau bereiken. Want ja, het kan altijd beter. En ja, ik zie gewoon een soort zaken waarvan ik denk, kanonnes is. Als je hem nou eens wat eerlijker tegen kan zijn en evalueren wat er gebeurt, dan krijg je betere producten en dan hou je elkaar scherp. Als ik dan toch mijn muziek herlees, ja. Want die hebt hier wel bij. Ja? Ja. One Day Like This van Elbow. Someone tell me how I feel. It's silly wrong but vivid right. Oh, kiss me like a final meal. Yeah, kiss me like we died tonight. Elke dag? Ja. Ja. En de draaistuk elke dag? Ja. Ja? Ja. Het is een beetje hetzelfde. Hoe moet ik dat zeggen? Hetzelfde wat je wel optilt willen als je in kerken binnen en het cultureel jou nog wel mooi vindt, omdat dat iets aanzwelt. Of vergeet me het leven is wel mooi. Zo. Ja. Ja.
Er is vannacht een wonder gebeurd. Er is iets helemaal goed kwam in de wereld. Er was één ding zo regelen, was er in band het graagste gunst. Dat het altijd de wereld positief tegemoet treden zal. En dat depressiviteit en onzekerheid en de wereld overkomt mij, dat die gedachten net opkomen. Nee. Er is die zoon of dochter met een onafhankelijke, zelfredzame, positief ingestelde figuur. Die hetzelfde knoppen van zijn eigen leven bedient. Juist. Ja. Ja. Ondanks tegenslag of zonder tegenslag? Ondanks tegenslag. Oh. Want, zo hadden we leerd haar. Nee, maar ik denk dat ik zonder al die zinslag ik net zo wezen die ik nou ben. Maar dat was nou als die grote kwaliteiten beschouwt, dat hij nooit zou ontwikkelen. Wat in leven ooit rond. Nee, denk ik net. Leven makkelijker rond. Maar dat weet je net, want ja. Nee, maar dat viel uiteindelijk dan als winst? Dat het die zo sterk maken had? Ja. Ja, en ik weet dat je gewoon in een goede tijd maar een heel soort karma confetti op Gary. Vooral het minder gaat. En dit, ik heb een min geheugen, maar dit vergeet ik net. Bedankt. Het is begonnen te waaien. Ja. Komst maar Del op poppenslok. Leuk. Zet ik espresso. Wel Bedankt. thuis. Zet hem op, hè? En lekker sliepen goed straks. Hoi. Hoi. Oh ja, dankjewel. Vorige week is Marijke bevallen van een zoon, Maas Tjibbe. Vaak is er vandaag nog maar zeggen 2 keer 20 minuten. Ja. Dat is een soort mantra, dat hè? is een soort mantra, 2 keer 20 ja, minuten. ja. Dan was er beter in er wel in slaan. Ja, maar dan ben we zijn wel een beetje gas aan het weer omnemen. Oh ja? Ja, want 2 keer 20 minuten is voor een protte misschien een hele protte. Ja. En ja, we denken nooit wel hoe van ja, als je elke dag 10 minuten mediteert, helpt ik. Ja. Dus dat is steeds van 2 keer per dag tussenpoetsen is misschien het beste, maar 1 keer per dag is misschien goed genoeg. Ja. En 1 keer per week is te min. Maar elke dag 10 minuten mediteren, dat doet ik echt wat. Dit programma waard mij mogelijk maken door vakantiepark Klein Vaarwater, de afslag wonen en loon- en aannemersbedrijf Nachtegaal Ameland.